Wilders, wat is uw eerste reactie op het aftreden van het kabinet? Ja, ik denk dat het zeer terecht is. Een kabinet dat zoveel onschuldige mensen heeft gecriminaliseerd, levens heeft verwoest en daarbij ook nog een keer daarover de afgelopen jaren de Kamer vaak onjuist en onvolledig heeft geïnformeerd, kan niet anders dan aftreden. Ik zou het alleen toch wel een beetje een loos gepaar vinden als diezelfde hoofdrolspelers dadelijk gewoon alsof er niks gebeurd is weer doorgaan. Als lijsttrekker of als nieuw als minister, dat dan mensen thuis er heel weinig van begrijpen. Maar de enige die nu ook persoonlijk verantwoordelijkheid lijkt te nemen, in ieder geval in het kabinet, is Erik Wiebes. Ja, en ik zou dus in principe vinden dat op het moment dat je als kabinet zegt, we hebben fouten gemaakt, en dat hebben ze. Ze hebben levens van onschuldige mensen verwoest, huizen moesten verkopen, in de problemen kwamen. Ze hebben daarover de Kamer ook nog een keer fout, onjuist en onvolledig geïnformeerd, zodat de Kamer ook niet kon doen wat ze zou moeten doen, controleren. Ja, om dan te zeggen met z'n allen van, wij gaan bijna allemaal dan op enkeling na, gaan we gewoon door. We treden weliswaar af, we worden weer lijsttrekker en we gaan dadelijk weer misschien een kabinet vormen. Ja, dan is het alleen maar een symbolisch gebaar waar denk ik weinig mensen begrip voor hebben. Dus als je dat doet en verantwoordelijkheid neemt, ja, dan hoor je ook je biezen te pakken en anderen in een nieuw kabinet en andere lijsttrekkers de volgende problemen te laten oplossen.